Al 50 jaar moet je de oud-klasgenoten van de landbouwschool in Dokkemelkoor één keer in het jaar. Een traditie die ze na haar afstuderen altijd aanhouden hebben. In haar jongere jaren begon dit op de plaatsen. Wij proberen dus heel tijd eigenlijk eerst koffie, dan even de loods in of de veestal in en dan ga je terror. En ja, jongen, de verhoring, dat is eigenlijk nummer 1 echt praktiserend boer. En elk is net boer worden. Een docent worden en hoor is vrouwarts worden in Londen, die is al overleden. Er is een emigreerd naar Canada. Nou, die hier is dan er direct bij, maar dat gebeurt dus net zo vaak. En de vrouw die ben er ook altijd bij. En die cel die overleden ben dan helaas, die vrouw die ben er ook altijd nog. Ik ben maar hun eigen partner. Dus het is een vrij hechte club. Ook al komen ze al 50 jaar binnen waar, de oortenkens vielen als de dag van juster. En ik weet nog dat ik dat... Ja, wij gingen alleen nog maar mannen en jongens op school. Dus wij dat de jaren op praten, hoe maar we dat gaan. Nou jongen, wist wat? Wij nodigen de huishoudschool uit. En daar stappen Pieter en ik dat lokaal in. En al die fam, nu jongens, je wist net wat ze er aan gingen. Daar staan die nieren twee jong kerels bij hun voor in de klasse. Zo'n hond, maar wij net oors. Prachtige herinnering van Pieter en mij. En daar wien meer dan 3/4 van de vrouwen die echt kwam. Want ze waardeerden dat enorm. Dat wij de stouters gewoon aan en heen om naar hun scholen. En wij gaan in de klas om hun persoonlijk uit te nodigen. En daar hebben wij echt fantastisch mooie herinneringen aan. Ah ja, nou, het fotoboek laat je van mij en van Pieter. En ja, dat roept wel herinneringen op. Pieter die weer larig commercieel in die tijd, want die hier al je drank mee. En we mochten elk 1 fles, ook meenemen over de grens. Dat die hier de vadertijd verdeeld in de bus, dat elke niet net meer dan 1 liter in de bagage hier. En nou ja, wij zijn denk ik een middag ben we in Tivoli West, in Kopenhagen, in het grote pretpark. En daar zitten van die oude vrouwen met alpinemoetsjes op, die zitten daarachter de fruitautomaten. En daar is Pieter gewoon te verkeer bij mij zijn sterke drank, maar op een bepaald moment zit in de gaten dat toen hij hem eruit zet. Ja, oude hoeren gek ontsteken, nou ja. Ja, dan wist wij eens op stemmen, daar hebben ze maar plegen. Vroeger gingen wij hier die stemde op CPN, nou die hebben we zo bout omhemmelen, die is emigreerd.